Ja, ik heb lichtjes op oorlogsgraven opgezet, landelijk. We staan hier in Burgum, boven het kerkhof van bij de Kruiskerk. Bij de graven van de bemanning van Whitney, die in september 1941 is neergeschoten en hier vlakbij is neergestort. En ja, hier zijn ze begraven. En ieder jaar krijgen ze van mij op kerstavond een lichtje. En ja, hoe is dat ontstaan? Ik heb een oude legerjeep uit de oorlog. En wij waren eens met een heel groot evenement waren wij in Holten, een herdenking midden in de zomer. En toen zei iemand tegen mij van, je moet eigenlijk op kerstavond hier een keer komen. Want dan worden al die 1700 graven worden hier verlicht door de schooljeugd met een kaarsje. Ik zei, ja, dat is lekker joh. Ik ga even vier uur in de auto zitten om even een kwartiertje te zien hoe die graven. Toen kwam ik in november hier van dat jaar in Burgum wonen. Maar het liep me toch niet los en dan liep ik hier over het kerkhof en denk ik, hey, die jongens die krijgen van mij ook een kaarsje. Met de kerst krijg je van familieleden van de jongens die omgekomen zijn, gestreden hebben voor onze vrijheid, krijg je dan berichtjes over hoe fantastisch dat de mensen het vinden dat uit Canada, uit Amerika, uit Engeland, Nieuw-Zeeland, overal komen reacties vandaan van hoe fantastisch de Nederlandse bevolking dat oppakt om dat toch één op kerstavond aan deze jongens te denken. En dit jaar, wat gaat u in Burgum doen? Ik doe het in heel veel stilte. Een uur of zes, dan loop ik hier het kerkhof op. En dan plaats ik hier de lichtjes bij Navis, die in Neuengamme is overleden in het concentratiekamp. Want ja, dat was toch een man die heel diep in het verzet gezeten heeft. Anders deed ik altijd nog aan de andere kant van de kerk het graf van politieagent Wagenaar, maar die is herbegraven op de ereveld Loenen. Dus ja, daar ben ik nu van vrijgesteld. En ja, er zijn er onderhand alweer wat graven verwijderd. Ja, die worden dan geruimd na zoveel jaar. En anders zet ik daar ook altijd een kaartje. Dus het is vaste prik. De kaartjes hier bij de graven, het monument en Navis, die krijgen van mij op kerstavond weer een lichtje.